Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasaba yokoromo we wato, we kar ala de Robbie, de Ronald, de Rut, de alamala Iwan, alamala we karifko archi de prespartori van Yusuf Serna Seif sa sobu some baro di Noord Gwagomit Zuid, Oost Gwagomit West, wie speedef mama Sernang. Sobu so ti da odof ti de na de so, te godo boroko, sire panya, tore sani eskatera la se, en migramma bawasane taki torme ki tori taki. En mis dojang apra rut. Ja, maar daar gaan we. Maar we biji ook toe op bar ala des mang ordina tracé, ala de diaspora. Ala serna mang sa itan tracé, aksi de wades turo de bani, fuko arki de tori, want serna safe sa, etak precies van de san de, en weet je ook toen herinnering, de san so betaka visi, visap daki, betak de juiste tori. En zo maar daar gaan we. Asasande, anamisi. Nee. So, en unu anodesma isa mbawan omutok. Ja. Mama be de wan brutal man. Dus dan man dat die e boro e nyanyang ina famiri. Ja. Dus isa verstanza met taki. Dat teneti tos dowe jitori da me te juta kunum gona baka ukuda pe wan takrusande da Oh, pe. oké. Misaba sanati. Isa bator dat. Misaba. Waar boto goluku amanda pangam tanta. Je verstaan. Ja, ja. Dus dat de man be play anga unu. Mhm. Je verstaan. Ja. So, dat we gwe moro fara. We no otak monitori. Natuurlijk. Desma die be kosi. Die be gerif IMF. Die de mofo furanga watera de trontodo. De mofo furanga watera want fa wakanga IMF. Ja, want de mij onderhandelt toch? Ja. De regering die zie qua IMF. Ja. En voor de regering, go, daar hoorde je man voor de gek natuurlijk dat ik zo money. Ja. Als catering. Ze waren bezig IMF op te lichten. Ja, dus nu de man Lukubaka, je hebt dat in een organisatie, je hebt de massa die in een bestuur, en je hebt ook Mura. Ja. Dat nou Japan het volgens mij. Ja. Amanti die na bestuur toch? Dat maar lukt er maar tak hier no. De sansa sana do. Eigenlijk zijn dat nou een voorbeeld ja heel toch? Maar ano no ator dat Ja. het taki. Ja, toch. De man tak sernang, de man stel sernang de trakonder die abiepi fu IMF van odo. Ja, ja. De man pot sernang like voorbeeld. Dat want taki, je moet een president zijn Ja. met nou een boembiji letter P. Ja, ja. En je moet je houden aan de afspraken. Dus nu, Juist. IMF tak hier no 61,5 miljoen Amerikaan dollar. Ja. De moet je zijn baga. Ja. Je ondersteunt de Tory. Ja. En als je look at totaal sarama kisikba na 382,5 miljoen Amerikaan dollar zou kisikba voor ondersteun bepaalde Tory. Maar ay waka. Natuurlijk, Ewaka. Mhm. En als we maar leg uit, toch? Amandina raad van bestuur, maar leg uit toe dat hier no. Als een sang serna doe, Ja. a decati, Ja. dat hier no. Want tegen dat pe, dan moet tegen dat im doet dat hij, want dan moet je Ja. begeleiden, toch? De man begeleid. Want Ja. dat hier dat hij doet, dat hij doet. Vorige regering bevrijd ja toch dat hij. Nee, maar sabif zijn dat vorige regering bij Ja. Vrede Fasan. Mhm. Dus in begreep, en hoe bezorgd bijna vorig programma, Ja. isabatorif banan sa makuba. Mhm. Dus banan si trangatembe deto. Ja. Da banan si goda fen sebi wan makuba ba sebi ching. Ja, ja. Oké. Ja? Nanga makuba, dus makuba nga depchi be mek sebi. Ja. Banan si mek IT. Da banan si fen sebi bana. Ja. Da fen de sebi bana. Da play bati waswashi. Ja, ja. Dus sobuso na buno ma bunso. Oké. Da bana si ka oso da tak makuba yere. Mino fen furu. Mi fen precies funyang. I verstang. Dan no, da ji makuba de sebi bana. Maar dat de ko apsara tangeng. Ada tipsa 20. Ja, ja, ja. Ja, ja. Dat de beko apsara tangeng. Uh-huh. Da alasma. Broko wopis bana. Ji bana Banasi. si. Tala nga bana si nyamoro wamang. Natuurlijk toch.
Heb je ook zo? Ja. Ja. Dus zo de man doen. Dat is sa. Dus, Ja. en daarom, IMF taki, voor voorkom abanansi geschiedenisstorie, do net doen en zo. Nee. Dat allemaal taien bere, fasan kompung, Ja. voor allemaal kanya normaal. Ja. Godorang En daarom, aan meneer leg uit ook toe, aan taki dat, dus Oekamora leg uit dat hier nog afwas voor de regering Charles Revi. Dus alle die schulden, Ja. no, sarama check. Ja. De machine dat de mij pijn het hoor. Ja, de mij pai. Dus afspraak sarama mee meki ook toe dat hier nog benzine Ja, om lusek. ja. En dat gebeurt En ook. dat gebeurt ook toe. Ja. En je ziet, als hij niet wakker. Ja, waka, want daar ben je een prijs erop zelfs. Natuurlijk. A koersref lust. Natuurlijk, je lussen ja markt. Markt is Ja. bepaald, toch? Maar comfort. Markt conform. Dat je amata ook toe, als aan voer gas. Ja, Gas, cilinder Ja. gas story. ja. Ook team lusu. EBS. EBS. Waterleiding. Ja, Amata, en daar je ziet dat de regering die dat dekati en de regering die die Euroko ja volk voor uiteindelijk de gramtje kon konvenia. juist. Dus dat allemaal leg uit. Maar me godoro angatori, want mi lop vindes ani. Ja. Dus in feite hebben we al de jaren op subsidie geleefd. Ja. Alsof we een zorgstaat zijn. Ja. En Nederland die nou een zorgstaat, sociaal verschrikkelijk. Ja. Tegenwoordig, kun je het stoontje de mij die was sibang aan hark. Ja, dat In weet ik. Morocco. Nee, maar dat is in Morocco. Ja, In Morocco, ja. ja, En ook kies de steun wat zo de. Ze namen die bij dat al jaren zoveel. ja, Want mi be go dape go luku ook toe. Ja. Go luku. Ja. Zeg sa. Daar maar tegen bedak ina Morocco ja. Ina do not. En van moem. ja, Je go na brief op bus. ja. Wan brief dat ik ba. Wan briefie dape. Amoni stort. De mij meubileri camaraji. Alassane man. We no Holland takator dat no demoro. Nee, in Morocco. In Shoga. Ja. Ja. Alamang. No amane lomboto dat terama nyamba chau. Nee. Nee. Na alamang keert. Alamang loma boto. Ja. Je verstand? Dat is- Dus dat je begrijpt dat je sepsa no na sasa ba yo kromo we wato anga de jongwang. Na wan nyonser nang u de bezig gestek te baga. Ja. Pe je go leri fu libi. Je go ler budgeteer. Je go leri setju libi. Ja. Isabi to? Ja. En dat je shitaki en IMF is wan santu van regering. Ja. Dat im zorgu taki a social vangnet e Ja. waka. Dat moet zitten. Ja. Abzet boom. Je hebt de ouders maar. Je hebt desma sana money. Ja. Maar daarom je nos. Jan toki met dat kwansani. Voor saber gezegd. Ja. Maar we leggen afvallen uit dat. Was zitting. Ja. En altijd met taking, met dat taking. Maar tak was zitting, maar mino denk, maar bij een punt ne baka. Nee, wan koma be de talk. Maar taki, maar tak godoro, was zitten van de. Famus de. Dat natori. Want jere ja. Archie. Ino kan ko hori sere vast potu. Nee. Want if a regering die one win verkiezen toch. Ja. Dat sa de man bodu dat de no boga IMF. Nee. Dat de bego sukufle na nga bijirente na mij de zonvloed. Ja. Want na dat haar vorige regering. deed. Ja. Maar is schandelijk. Ja. Is een schandvlek. Sa de man doet. Want je kan geen koers, en ik blijf het zeggen. Omdat in Athene dat me doe bon voor Sanji Depchef me en bon voor Sanji Miserefi. Ja. Economisch gezien. Ja. Na een koers voor twee taktek voor Amerikaan dollar. De beka leni voetbal also 7% rente. I beka bij auto. Isabito. A middenstand bekon de baga. Ja. I verstand toch? Dat je kans in 10 jaar ting. Ben je niet in staat geweest voor hoor akkoord het napo. Voor meka kong. Maar je bent leraar volk tak fene pina volk. Die zeggen dat je zou het beter doen. Terwijl je bent wel voor money. Ja, ja. In jama money janga de chamufi. Ja, dat is. Ja, dat dat is. doen jama money, scattera money. Dan hoe die draag over in 2020. De beja inkomende regering. Dat tek moresi wan minoman pai antenaar. Minoman pai atoso minoman do disi. Dat die de na de kanga fake news e kosani. Maar we no godo boroko. Ja. Siri panya. Dat is 100%. Maar nogmaals, het volk moet sabi dat de regering disi Euroko en hij doet best voor akondre ko baka stabiel. Want toen best is stabiel, de Nee. schulden zijn bij de, we zien bepaalde passie broko ete, maar in pai, de man het is aan meka passie. Ja. In pai de man money no de. En de schuld zijn het er maar make be highway, eigenlijk dan niks.
Want Ja. je kan, bereiken ze dat die, potong trapresi. Wat een highway pa 3 mala prijs. Ja, maar perego. Pego. Terwijl bepaalde prijzen per ontwikkelende, Ja. fabrieken de, Ja. en met elkaar passief niet keren bijvoorbeeld. Ja, maar apropos je taka torif ni keri. Nee. Maar meer een politiek partij go dape. Mhm. Wan man die lowek mota FAP. Mhm. Dat man zogenaamd, dat mij kon jonsu, dat kan mijn actie abop, voor abop meka passie. Ja, ja. Je verstaan. Toen Masra Riyad Noor Mohammed abe programma om een lange de man e woroko. Ja. En dat zo frappant, ama loerdi de machine bije woroko, dat zogenaamd na binnen one day abop realiseren. Ja. Maar- God forbid, na lee. Afval ook nog lauw. Nee, toch, dat is maar no low. Afval ook is she-safe. Ja. Dus Amaka legt gewoon een heleboel uit, maar afval ook is she en afval ook gaat scoren. En moet je want aan die verleden Nana bel me. Ja, no? Nana tak hij gaat op WhatsApp, hij gaat YouTube, hij gaat sani Dus dat Facebook. Dus dat sabi Dus no. hij is hier En sani ja, en dan kan ik vergelijken nou. Ja, ja. If Nana anga bayo, en ik vergelijken nou. With de jong one, de Robbie, de Lucien, Mhm. de moest man doen toe toch. Natuurlijk. Zo simpel is het. Ja. Ja. Maar ja, wie denkt dat je op je morgen varen, maar voor zo'n morgen varen, Ja. zou doen. Wat er aan pokoe? Ja, kote kwamperi. Wan preki? Nee, maar Zo je, direct. wat toen nog kan get. Mhm. Mhm. Nee, wansani. Mhm. Want tusma mitma strati da de aksi mi mamma sargambo de so cross be fa faya. Aha. Mitaki yami de me fira waran fa faya. Aha. Mitak ma me fira hete futu want we faya mi. Aha. We teji misani we karmire di musu. We fentak mi ser blaka manji ji understani. Ja. Mano dati. Ah. En fa presi jam yo teji desmataki. Mi breiti dat mi pacha mi go kwecha lili dorp. Ja, ja. Tussen snezi jampani sanga understani. Mhm. En mi lerif den. Ja. En die daarna deed ik een pitje de vork toe en de chief miser ve pitje den toe. Ja, ja. Je verstaan. Aha. Dus je begrijpt dat je asane godoro. Oké. Je verstaan. Sami want dat je me kuleri voor terawang. Mhm. Isabi toch. De man bet dat je if je op een corantief trais de. Maar Ja. no lezen het. Is het nog nieuws hoor? Ja. Want je no lezen het. Dus dat die. Dus not de die ja sani dim sabi maar no be sabe het Oké. na tego shen. Maar jere a koopkracht Mhm. versterken want des maar actie mee. Ja. Na dat na se chaso. Ja. Des maar actie mee tak fawa ka au stop. Mhm. Dan mi lazy Oh. tak ego doro tanga December. Oh, ja. Ja, ja, ja. Je verstaat Nou, koopkracht. Boezani. Ja toch. Boezani. Dus a je pidete de naf baby. Nee. Maar yo inon beriga taki dat wan taki na kroiti a regering die se ji figo sorgu fi de go de zelfstandig figo Dat die. budgeteer im go woroko Dat im die. go dusani Dat die. dumina economie woroko keert want na dat ala de biji kondre du ide kas do desma abo volke best don dat de ne do noti Mhm. da asa de wa mooi sani kan da want to de ko speed money toro Dus dat. Ja, ja, ja. je verstaan. Nee hoor, je Ja. moet keihard werken. Ja, Die ja. sabi dus a koopkracht en godoro. Mhm. Maar reken niet erop dat ook of te alle tijden. Ja, ja. Zij je chisi na fihori serefi sani. Je verstaan dat kote ka break. Ja. Ala sama musabi wasanye. Ala sama musabi wasanye. Taki for Libya. Atu pasi na mode. Ala sama musabi wasanye. Ala sama musabi wasanye. Taki for Libya. Atu pasi na mode. Ala sama musabi wasanye ye. Mi love sisa I musabi wasani. Dagi for Libya. Atu pasi na mode. Ala sama musabi wasanye ye. Mama sana I musabi wasani. Dagi for Libya. Zo dat je jere te jere apoku. Ja. Zo se yo teki. Mhm. Ja tu se. Ja. Oké. Ja. Ja ba bradi pasanga waka pasi. Ja, ja. If ite kasi dat i las pasi. Ja, ja. Bradi 100%. pasi nanga Wakapasi. ja. Aha. I las pasi. Maar if je teki smara pasi, Mhm. je tatap koers. Ja.
En na passie dat we ook een smalle weg. Mhm. Je sabi toch, zelf in de Bijbel de mij tegen dat een smalle weg naar beste weg. Want if one gevaar kon je Je ziet zien. direct. Maar bara die passie in is ja chibri. Ja. Je verstaan. Mhm. Zo. Maar bepaalde man, next next, op de mij doe ik de no sabi. De mij doe ik de no se En moet ik eerlijk moet zeggen, want dan zijn we erger mee. Toch? Misschien dat je bepaalde man, de bediening systeem, Ja. de man bij de dichtbij bepaalde toren en dan met dat over onderwijs nou. Ja. Toch? Bepaalde man, ik kan eens even deskundige, Ja. minder deskundige Nee. in onderwijs. Maar met tak vast aan de, en met arki en met lees den tori. De shiwa man, de kan eens even Fernand, Ja. maar een deskundig, samen kan eens even. Ja. Zo score maar go, of Ja. samen doe. Nee, maar kon boy. Maar deskundig aan mijn carrière. Wel. En wie gaat op radio, die legt uit nou dat een minister die moest doen dat hij, moest corrigeren zo, moest doen dat hij. Dan men vraagt me zich af, een ministerie dat die onderwijs, Ja. bij de NPS. Wakti. Aja sa wan maka soep me. Ja, natuurlijk als die. Want me vraag me af, masara iPhone. Mi wan beji tani. Ino beka leg grek uit. Dan een mooie vrouw. Marietje. Ja. Leg grek na nga Marietje uit. Ja. Tak jere. So doasani. Ja, toch? Isabi. Dat zijn er ook al. Want je mag ook oppositie voeren in je eigen partij. Ja. Hoe zorgen dat kasan go? Ja. Isabi. Ja. Maar no. Jullie hebben voor de weg van de minste weerstand gekozen. Ja. Toch John Poliba Boto. Mhm. Dat doet John Poliba Boto. Met alle consequenties van dien. Dat die daarna die wees, de fout. Maar uno, no eens, man hebben schulden. Maar kan dan maar bij de beleidadviseur schrijven. Kan die me sabi? Maar wie zie bij de beleid? Dat bij mij blijft het ook. Dat je nak, want politiek sta je sterk Ja, tuurlijk. in een vereniging, dat in een orga dat. Ja, toch. Dat je nak je aan het tapatafara. Mhm. Tak no. Ano kan go zo. Nee. Mina onderwijsdeskundige Ja, Marietje. Ja. Sabi Die serefi. fout. I fout. Want Ching nog kan over zomaar. Je kan voor eerste klas, tweede klas, je hebt ze gewoon. Adam ik de jong op je tek bere gewoon dat. Want op je bericht dat met tek bere me go door scoren. Ja, want, Als aan go gewoon. ja, want Me ja, over. vandaag aan de dag, toch? De man bedankt. De man doet in het systeem, hoor, toch? Ja. Dat mij legt minister uit dat eerder nou dat in Nee, de man op bedankt. Zeg dat maar. Point of correction. Zeg dat De maar. man John Poliba Boto. Oké, liever Boto. Ano bedankt. Bedankt na te taki ik hou de era met zelf. Oké. Maar dat hebben ze niet gedaan. De man met een puin op ving. De man met kwam puino. En de man job ook weer. De man John Pogwe. Oké. Want Greg Ja. be abi a oso beleid. Ja. Fuset oso die jong wang. Isabi dat ano do. Ja. Isabi want abe Fredef Abob. Mhm. Isabi toch dat ano doen want dat Abob hem set grond tori. Ja. Dus u sa van constellatie. Ja. Dat heeft hij niet gedaan. Nee. Isabi toch. Maar Master Gambo, die noemt gewoon op radio, die leg uit hoe het moet. Die legt nog erbij uit je tijga aan meneer dat in de studio, tak hier nog. Amandisi, minister, ik deskundig in het buitenland, tjako, terwijl Sernang op deskundige. Maar dat wat die me kotimo voor Hey. braarut, want dat zijn fermi. Want je redt ja zo. Maar je na deskundige toch? Ja, maar Je moro. na deskundige. Ja, moro de atemi, maar tak moro de. Moro de. Hey. Dat de allemaal no be man mek wan kofu. Dat is toch. Fu be mek a ministerie be tron echter een ministerie. Ja. Me mek a ministerie tron aan wan lospook ambtenaar. Dat vooral. Ja. Dat is. Dat je maar torif depching. Dat nou dat. vierde klas. Dat nou je systeem. Dat heb je overgaan vierde klas. Dat Ja. kan nou tori. Ja. Mi onderzoekatori en mi bewijs. Ja. Dat je ziet dat je op dat die normaal schrijft en normaal leest. Dus met andere woorden, Mazar Gambo, die acceptje, dat je nog 6 plus 6, gewoon Ja. accent, Ja. of tegen 12. Mooi, dus Maar uit hij- het hoofd. Juist, Asaben. Asabing. Ja. Maar uiteindelijk schrijf dat voor me. Tano man. Hij schreef Sneezy. Hij schreef in Sneezy, Sneezy. nee, Aan dat op kan goede mensen benen. Hij had een lijn gewoon. Hij had een lijn. Ik raad het toch? Dan ga je met algebra. Juist. En dan alvast van die deskundige, de mekaar is deskundige voor Ja. NPS, Ja. de mij leg uit, dat minister die stak hier nog, hoe moest je de chinati? Mhm. Want uiteindelijk, in lees je toch? Ja. Voor een aantal onderwijzer en onderwijzeres. Speciale opleiding. Ja, speciale opleiding. Voor je de chinati, de mekaar dus voor basisschool, is dat toch? Ja. Voor onderwijzer en onderwijzer. Voor man, je de chinati, voor moeten uit een probleem.
Oké. Want uiteindelijk, iemand lezen, iemand Ja. schrijven. Maar ze de wan mooi sani. Ja. Dat kota ki fen woroko. Ja. Dat je woroko bijvoorbeeld een Lucky Store. Ai. De man teki Ja. dat pa woroko. Isabito. Ja. Dan wens je een vakkenvuller. Ja. Isabito. Iemand lezen toch? In Malaysia. Ja, toch. En in Maastricht om een fatje voeren. Om een productie potin. Ah, dat hoor dat hij toch. Want Iemand doen. ik was chef schreef dat ik pot 20 dat op papier had. Amantje. Inoman. Inoman. Hij in een sang aan bas moet doen dat. No. Teer 3 de pot dapje. Dan was 3 dat je pot in. Maar ze zijn euro. Asan ne woroko zo. Dus een deskundige voor zijn naam, meneer Fernand. Maar leg je wat aan uit. Ilati. Dus dat want ik de pchino ben sam make opstel. Dat me Want leg is je aba uit. asan dat bij de in taal toch asan bij de wan belangrijk Dat sani. me leg je uit. In make opstel. Ik heb je nog maar lezen. Ja. En nog maar schrijven. Dat heb je klaar. 4e klas. Ja. En rekenen wil zeggen goed lezen. Ja, maar dat Om kan het te maar verstaan. dat aan je kant toe. Dat normaal. Dat normaal toe. Dus dat was Maar wel dat zou eerlijk. mij toch no. En daarom heb ik altijd maar zeggen, alle de man die zie, sa en leg uit sa bedina sani, no mag tak moro. Nee, dem Nee, tangiri. ik was dol, also, ik ga pensioen toch? Ja. Ik denk, ik hobbelstoel, de hobbel dape, af en Ja. toe je schrijft een boek, een boek of schrijft me lezen, Nee. want ik ben bedina sani, Ja. ik ben zitten kom. Ik ben zetten. Want altijd, allemaal, je ziet een bepaalde partij dat ook toe. Ja. Politieke partij. Ja. Zo weten het beter. Altijd des hebben Altijd, morgen. terwijl die dina sani, nooit dit doen. Next. Maar mi feni ma NPS me neem de man kwale. Ja. Isabito. Mhm. Want dan ben je erger dan de partij die vernietigd gaat komen. Dat is toch? Want dat Jesse gogo angadesi. Ja toch? Ja. Want in principe is sabasani, maar je nog patiënt toe. Nee. Want je sabasani en nou je komt tegen ori disi, ori dati. Ori komt tegen ons aan sabe de noti. Ja. Noti alek Na fa, me noti. alek fa via pay te ka kondre abi. Noti. Not no bede. Dus we zitten godoro, we zitten. Dus een minister die stek onderwijs abara na een nul Noti. optie. Noti. Nee, noti. Noti, iba manda pena onderwijs die nos ab noti. De man spookambtenaar. Alla de to dati. Ama zitten kon, dat je kon leggen uit. Zo moest het. En dit wil hem doen. En dat wordt doen. Dat we hem leggen uit lang uit. Maar ja, dat nou maar tori. Maar unu, fuseran sepsa. Ja. We tak pris vasande. Musu. Atanso. En dan, ja, we luku. Isabi, ubedai verleden want door ook toe. Ja. Voor een zekere man voor... A kroongetuige. Ja, toch? Na kroongetuige. Ja. En amai signete. Maar singete. Isabi, wakti. Isabi ja zo'n foru toch. Ai. Dat je prekking. Oh. Dat mij pura slaat kadoro. Ja, toch. Amai fruity. Amai fruity. Ja, ja. Pie pie. Ja, man. Ringslaat. Ja, toch? Ala de edelslaat. Alla de slaat dat. Amai sinje. Kijk, apartheid dat nog belangrijk die meer, hè? Nee, ach, kom Maar nou. a slaat, a singi, mi loop wel. A slag. Ja. Ja. Mi wa jere sambe sa inatori, ina exi. Ina Mi wa exi. jere do. Ja, wat hij zat er ook bij. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. En daarom weet ik dat niet, maar zeg ik, weet ik hier nou. Tewa mij slaat. Ja. Dat betekent, bepaalde san kan maar nooit zien. Maar kies wel. Dus in principe, om dat hier nou, mi kies dati. Mijis dati. Gambo kies dati. Ja. Atrama kies dati. Maar dan gaan we maar tak if teramang. Ja, maar eno kies niks. Enotjes not. No, en weet je Dat wat? toen no, dat aan no takete. Die man was een engel. Hij was een engel. Engel, ja. Ja, maar kan de wat teramang ook tak dufeng. Ook kom? Want dat ordisi. Nee. Me bidi te yun Ai. na sa sa ba yo Ook pro. kom? Na inoso trobi. Ja. Na inoso trobi. Ja, ja. Want ja tu partij. Mhm. Ja ba partij Bramovic. Ja. En atrape fu tante Jenny. Ja. Isabi toch. En Ja. no apadisi e froitigi tante Jenny. Ja. Tante Jenny abi no een kooi. Tape anamai sinyi Ja. edelslaat. Ko archeng. Go Arking. Maar ik wil aan al die mensen die hun naam in dat evaluatierapport gezien hebben en bij zichzelf weten als ze in de spiegel kijken, die mensen hebben gelijk. Ik wil ze vragen om niet op de lijst van een hoofdbestuur van de partij te staan. Ik ga toch wel die vraag opnieuw stellen. Waarschijnlijk op een andere wijze had ik het gesteld, maar ik ga weer stellen. Deze mensen die hun namen op de lijst staan, van mensen die eigenlijk een paar stappen terug moeten nemen, is het niet mogelijk
dat door gesprekken deze mensen weer op een ander spoor gebracht kunnen worden, waardoor ze ook mee kunnen gaan met de trein van de NDP? Nee, Niet nog? nee, dat is niet mogelijk. Dat is niet mogelijk. Anders moeten ze alles dat ze gestolen hebben, moeten ze verbeurd laten verklaren. En ik zie ze dat nog niet doen. Dus laten we die knoop doorhakken. Het kan niet. Het kan niet. En de NDP'ers zien dat toch, ze zien ze toch. Meneer Abdul Gafoor wil me toch niet zeggen dat de mensen dat pand dat hij heeft gebouwd met state-of-the-art beveiliging en camerasysteem van meer dan 4 ton euro, dat de NDP'ers dat niet zien, dat de jongeren dat niet zien. Is dat een voorbeeld voor de jongeren van de NDP? Ja. Begrijp je wat ik zeg? Dus ze moeten de eer aan zichzelf houden. En ze moeten niet zeggen, betere apartheid broko, maar minder lastvisie. Laat ze gezichtsverlies leiden. En laat ze in hun wilde dat ze hebben gemaakt, laat ze daarin baden. Bra Rut. Ja, Mo je. betaka tordi swayar tento. Ja, je ook. Iya toch. U betak de tordi si. Ja. Maar tidena dei. Hey. Da je shi tak godo borgo siri panya. Dus dat die. Dus sani de mai tak sano. Dus je. Moro san ook otaki. Isabi. Ons zo rustig. Defu rustig. Do arki. Dus une tak moro we mek denseref kotak. Ja, want je begreep me zeggen. Mhm. Drijs de of zo. Ja. Dan de man bij een vergadering. A exi. Ja, Ik zie bij vergadering. Ja. Dan ben begreep, een radiostation zat er altijd bakana. Deze. Jij de bakan Ja, bezig. en gelieerd. Dat de man zende mango arki. Ja. Perstok. Pers. Ja, pers. Dat de man tak ze mogen niet binnen. Het is intern. Dus je begrijpt ze, Sarapé toch? Maar wakti. Kijk, Maar va vea pebe doasan dati. als ik gewoon land, wereld. De bejere dat Wereld. geen persvrijheid no de. Ja, toch? Dat de man het discrimineert Ja, pers. toch? Die sanga Ja, dati. ja, toch? Maar daar ik zie bij vergader. Dat Hey. de teja padati. Hey. Dat jere no. Parat nap de man nog erbij. Ja, maar dat net gelieerd. Ja. Ja, je verstaat. Dat de man teja padak ino kan komen. Nee. Dus voor mij kan de man pura pijna ik zie. Kan die ook toe? Of kan die de man tak jere nou op je schors bepaalde man? Maar man die zie die wel leggen. Dan man tak met die nog orga. Dus die nog kan schors met ook. Oh, Die amano toch? de no Dan man tak orga. met die nog orga. Oh, mi sabasani. Ja. Dus a padisi, etaki, ik wil geen politieke macht, maar wel politieke invloed. Ja, man. Want a padisi, een janke valka SZF, man. Ja man. Alla de man, dan ben leg je uit ook. Dus dat was wat mij tak nou. Ja, Alle mannen moest gewoon leggen uit. Tak jere nou, dit heb ik gehad. ja. Dit heb ik genomen. Ja. Traumatic dat die. Dat volk sabi toch? Ja, dus dat want dat de jongwang. Mhm. Die is de man, like voorbeeldfiguur. Meneer. Dat dem sabi tak ano dat na tori. Nee. Na chis de mai chisi. Ja. Ja, Ja. one portie nyang. Ja. Amai tek 3/4 van nyang. Ja. Dan mijn verzamelpot na exi. Ja. Dat yukatanga de kruimel. Dat die. Jere mishakel jara. Jongen, tapu jongen. Abidji Maar Tori dit era. Maar Tori dit lai. een keer. Er volgende keer we komoro. Ja. Isabi to. Ja. Dat we jere moro tori. Isabi. Mhm. En PG, adjes PG, o chiswaroko. Ja, natuurlijk. Isabi to. Aha. Maar wat gaat Tori? Wota tori. Aha. Maar biji man die apgrond tapu doro manet. Ja. Ja. Je verstaan. Ja. Dus dat wabif jere specie, wabif benwe de je. Mhm. We archi maluku ma we taki garantani datu be wan archi en luku de prespartori. Ja. Sobu so. Zij moest doen en we tantaken. Uno duleki demande bo 400.000, 4 ton euro of zo. Of zo. Ja. Ja. No aba wens dat no so yo vervoer toe. Dat I verstaan. Ja. Maar wens hem abitak wawan te pirman bo tu sobu so. Trusia ni na grong. Paranuansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De ka jompot na pude tak ay mina wan jaja sarana man. Wan jaja sarana uma. En mine na masar degnati. Gambo. Ja, maar zeg gambo misa tanta kanga sa namang.
Asena volk sunang uma sunang mang alama metaki uno trove doti tap stradi. Hoor you kondre kring you sernang you etak altijd I love you. En if we love you, dan hoor you Suriname schoon. Dus no trove doti tap strati. A begi vanuit dat programma disi. Met aku grantangi tiwan tralis baka. Get up, stand up for your rights.